In een speciaal beloonde persconferentie doet de voorzitter van de Raad van Commissarissen, Bart van der Meer, het woord. En Van der Meer had behoorlijk wat kritiek op het functioneren van de juidijstige directie. Wij ben ik tot de conclusie gekomen dat we het hier net helemaal maar redden. Dus dat er meer leiderschap en meer daadkracht komen maar bij de club. En daar hoeft net niet een slachtoffer van te worden, dat is ook een standpunt. Maar wij vinden wel uiteindelijk dat er een nieuwe leider, een directievoorzitter, in feite onlidse worden die deze club verder brengt. En dat is een klap in het gezicht van Ime Kuper en de 2 andere directieleden. Het is geen promotie, dus het is net, ik sta natuurlijk net te juichen op dit sluit. Ja, maar dat hoeft ik niet te verwachten. En dat lijkt mij normaal. En ja, we faalt heel net. Dat me ik vind zelf, ik heb mijn best dienen. En ik heb zo hard mogelijk werken voor de club en dat belooft dan. En ik denk dat op dit sluit is gewoon maar één ding van belang. Dat is het belang van de club en net het belang van Ime Kuper of wie dan ook. Voor Kuper is het een verrassing dat de Raad van Commissarissen besloten had om weer waarom te gaan naar de oude directiestructuur. Krijgt ze als in de tijd van Riemer van der Velde, die als vastzitter ook de baas van Heerenveen wie. Er leidt nou dus een vacature voor een nieuwe directievoorzitter die beschikken moet over bepaalde eigenschappen. Een goede manager. Een goede manager? Ja, een goede manager. Dat is het vaste. Dat is in het vaste plak. Met die affiniteit met de club, neem ik gewoon? Ja, wat Fries bloed zou ik net verkeerd wezen. Fries praten? Fries praten. Affiniteit met voetbal, misschien een historie voetbal. En ja, de bedrijfsprocessen die uiteindelijk in goede banen leiden. Ook in de spelersgroep wordt ingrepen. De selectie wordt voor het seizoen weerombracht naar zo'n 24 spelers.